We gaan LibreOffice Impress voor de eerste maal starten. Daarvoor dubbelklik ik op het LibreOffice 3.5-icoon of ik start natuurlijk rechtstreeks Impress vanuit mijn startmenu. Ik ga naar het presentatiegedeelte wat mij de mogelijkheid geeft om met LibreOffice Impress te werken. Ik maximaliseer even dit scherm door te dubbelklikken op de titelbalk en ga dan als eerste een taaloptie instellen. Ik ga je zien wat dat er even mis staat ingesteld. Klik om een titel toe te voegen. Als ik nu heel eenvoudig het woord Lyceum ingeef en ik druk op de punt op mijn numerieke toetsenbord. Dat is het gedeelte met de nummertjes, numlock, home, end, pauze enzovoorts opstaan. Als je daar op het puntje drukt, krijg je wel degelijk een komma. Je kan enkel nu een punt gebruiken door de shift-toets in te drukken en de punt te gebruiken op je alfanumerieke toetsenbord. Dit is een vervelende instelling en die ga ik zo snel mogelijk aanpassen. Dat doe ik van boven door te kiezen voor extra opties. Je vindt dan bij de taalinstellingen de mogelijkheid om op het plusje te drukken twee onderdelen. We hebben daar de bovenste voor nodig, die heet talen. Je ziet dat de taal juist en correct staat ingesteld, Nederlands, en ook als landcode staat er België. Waar dat we op moeten letten is hier, het decimale scheidingsteken. Als we dit vinkje uitzetten, je ziet hier de komma staan, we drukken op OK. Op dit moment is de punt op het numerieke toetsenbord al gewijzigd. Als ik de punt nu indruk op het numerieke toetsenbord, zie je onmiddellijk de punt verschijnen op je scherm. Deze instelling geldt dan voor alle pakketjes van LibreOffice, zowel Writer, Impress, Calc enzovoort. Wat dat je gemerkt hebt in deze versie is dat we onmiddellijk een lege presentatie kregen om mee te starten. In de oudere versies kreeg je eerst een wizard of een assistent. Die assistent zit nog steeds verborgen in LibreOffice in de nieuwe versies, maar je moet er op een speciale manier naartoe gaan. Je kiest bestand en dan is er een knopje assistenten. Van hieruit kan je een assistent opvragen om een brief, fax of agenda te openen, webpagina's te maken of, je ziet het in het midden staan, een presentatie te maken. Als ik deze klik, krijg ik de vertrouwde wizard terug. Deze wizard helpt je om de beginselen van een mooie presentatie klaar te maken. Je kan starten met een lege presentatie, een presentatie vertrekken van een schabloon of een voorontwerp, of een bestaande presentatie openen. Dus ik heb nu één keertje gedrukt op van schabloon en dat geeft me dan de mogelijkheid om te kiezen uit bestaande presentaties, en dit zijn er twee, maar ze zijn eigenlijk niet zo erg leuk, of je kan presentaties aanpassen hier in het drop-down menu naar presentatie achtergrond. En dan krijg je wel een aantal nieuwe en leuke achtergronden die je kan gebruiken in jouw presentatie. Ik zal er eens heel eventjes doorlopen, zodat je ziet dat er toch wel leuke presentatieachtergronden in zitten. Ik zal er eens een aantal laten zien. Gletscher bijvoorbeeld nog. Deze zijn allemaal nieuw in deze versie. Notaboek. Hier zit hij. Een beetje te druk. Technische veelhoek nog eens laten zien. Dit is een frisse achtergrond. Ik ga eens een leuke kiezen. Ik ga het houden heel bovenaan op degene die ik ken. Afgeronde rechthoeken en ik druk op volgende. Dan krijg je nog de mogelijkheid om je diaontwerp te gaan aanpassen. Ik ga alle instellingen standaard laten staan. Het is een origineel presentatiemedium, dat wil zeggen dat we het nog kunnen aanpassen om af te drukken op papier of op een projector of op transparant. Dus ik laat de standaardinstellingen staan. En dan kan je onmiddellijk al een dia-effect of een dia-wissel-effect gaan creëren. Een dia-wissel-effect dat neemt natuurlijk plaats wanneer je overschakelt tussen verschillende dia's. Je ziet hier het groene pijltje staan tussen de twee dia's, dat is het effect dat je kan gaan instellen. Je kan kiezen tussen alle effecten, en het zijn er heel wat. Eens zoeken. Sommige zijn heel vervelend. Eventjes kijken, wissen naar beneden, maar hij gaat een beetje te traag, dus ik ga gemiddeld omzetten naar snel. En je ziet in het voorbeeld dat hij vrij snel opgebouwd wordt. Je kan ook kiezen om een automatische tijdsinstelling te gebruiken. In dit geval gaat een dia 10 seconden geplaatst zijn en is er een pauze van 10 seconden. Ik kies hier het standaard type zodanig dat je moet klikken om naar de volgende slide te gaan. We zijn bijna door de wizard uit. We moeten nog wat gegevens invullen.
onderwerp van de presentatie eerste presentatie. En ik druk op volgende, krijg mijn laatste slide, zie ik dat ik nog maar één diaatje heb. En ik klik op voltooien. En je ziet onmiddellijk dat alle achtergronden aangepast zijn. Dit was onze eerste presentatie. Ik zal deze nog heel eventjes opslaan en ook even de verschillende opslagindelingen laten zien. Ik druk op bestand opslaan. Hij gaat mij natuurlijk vragen waar wil je dit document opslaan. In dit geval kan ik hem heel snel opslaan bij mijn documenten. Ik zal dat hier doen. En ik geef er een nieuwe titel aan. Eerste presentatie. Ik kan dan hier kiezen opslaan als, in welke indeling dat je de presentatie wenst op te slaan. Standaard maak je gebruik van het type ODP, Open Document Presentation. Dus als ik dit even naar beneden klik, dan zie je welke mogelijkheden je nog hebt. En wat heel leuk is, is dat je hier zowel PPTX als PPSX instellingen kan gaan gebruiken. Dus je kan een presentatie die gemaakt is met LibreOffice Impress, gratis, omvormen naar een Microsoft PowerPoint indeling. Zowel de 2010 versie en de 2007 met de X van XML als laatste letter in de extensie. Of in een oudere versie 2000 XP 2003. Dus je kan dat zeer snel in een andere indeling opslaan. Ik zal je het verschil even laten zien. Ik ga deze eens opslaan en ik zal dat op mijn bureaublad doen. Dat gaat wat sneller. Bureaublad opslaan. Ik ga dat onmiddellijk ook eens opslaan als een PowerPoint-presentatie. Bestand. Opslaan als. En nu kies ik niet ODP, maar ik kies PowerPoint-presentatie. Opslaan. Hij gaat me heel eventjes vragen, wil je zeker het formaat van Microsoft PowerPoint gebruiken? Ik druk ja. Dat opslaan gaat vrij snel. Ik zal het eventjes laten zien. Op mijn bureaublad, op mijn ander scherm, zijn twee icoontjes bijgekomen. Die sleep ik voor jullie nu in beeld. Hier zijn ze en je ziet dat we een eerste presentatie hebben in het Open Document formaat. En ook een eerste presentatie in het Microsoft PowerPoint formaat. Ik zal deze ook heel eventjes dubbelklikken. Dat duurt iets langer om te openen, aangezien PowerPoint wat groter, wat zwaarder is. Dus hij is het nog altijd aan het openen op mijn ander scherm. Ik sleep hem er eventjes bij. Maximaliseer hem. En nu zien jullie dat die eerste presentatie, gemaakt met LibreOffice Impress, ook kan bewaard worden als een perfect werkende Microsoft PowerPoint presentatie. Een van de redenen te meer om geen gebruik meer te maken van Microsoft Office, maar te kiezen voor LibreOffice.